Drie, kom weer, drie. Mijn auntie. Goedemiddag, mijn auntie. Mijn auntie. Is er iemand in huis? Goedemiddag. Als je honden niet. Hier is je honden in de wacht op Jelle. Kan het maar aankomen? Ja, je kan aankomen. Dina, het zal weer stem zijn. Hier. En jong, zie je. Ja, dan komen we kunnen nog steeds op mijn maag met je. Dan gaan we stoppen met die schreeuwen. Hey, nee. Hallo, hallo. Dan gaan we hier staan. Waar zijn we van je huis? Hallo. Wat is het dan in het precies? Ja, mijn auntie is nog niet. Kom zit! Schrijf ik jullie regen, kom zit! Meneer mij kom wat tegen mij hebben ze gekoppeld dat je wat is jullie setup? Wat is dat in precies? Waar ga je? Wat dan? We blijven allemaal in huizen en daar is problemen rondom je huis. Kranen, pijpen, toilet. Sorry, had ik jullie gewoon net vandaag pad toe ben. Ik las al reeds voor jullie. Wat zo'n stem, die kan stem, die kan. Jullie is nog kombrins, jullie staan nog samen, jullie zien. Jullie staan niet samen! Dat is wat te zeggen, jullie ook nog niet daar. Jullie gaan naar hier zitten. Maar nou is mij, zij is dus dak van die kost en goed, jullie lopen hier met papieren. Ik ken vrienden. Mijn auntie had net gehoord hoeveel allemaal mensen in huis blij en Waar moet jullie met mij getuigen? Als ik moet zeggen, als het 20, wat maak jullie met die getuigen? Ons wil maar net weten, zodat ons kan weten hoeveel mensen in je huis blijven. Ons wil niet weten even hoeveel het getal is of wat. Ja, maar worry. Jullie, Ons wil net ja, jij voor mij beide punten hier graag. Je moet niet met boos waren maken. is niet punten hier. Jij bent er niet graag, je gaat nog stemmen, maar ik word dak maken. Als jouw huis. Als jouw huis. Ja, niet moederie, niet moederie. En dat zijn jij precies. Kalmeer. Ons kom hier dit voor Auntie, Van wie? voor u. Zodat ons moet nou onze mensen kan. Elke stemjaar komt jullie met impers. Elke stemjaar komt jullie met impers. Waar zijn al die jaren? Net als het stemtijd is, als het impers, dan komt beersen, sokjes, schoenen. waar is het vlees? Waar is het vlees? Daar is niet van vragen. Auntie, want we net weten hoeveel mensen in huis blij en elke probleem. Nee, wij proberen niet. Nee, al die jaren. Al die jaren. Ja, mijn toilet die deksel op je. Mijn aangoed ik af aan mijn toilet kan er zo'n eindelijk flesje. Maar ik doe nou ook stem. Nou, het zal toch goed niet zijn. Ja. Mijn goedjes gaan het nou niet leer. Ons van de Nee. schrijf in zodat dingen kan. Mijn eigen, mijn gevriend is zo op die straat. Zo, je zegt kom rijdt die. En als je wie? Jij hebt nog steeds over die mensen kombreken. Wie wat? Die ergens jou kombreken. Ja, dat is alles aan. Hoe gaan we lezen van problemen? Waar is het vorige lezen? Dit is hier vorige lezen. Wat zei? Als het problemen, hoe lang gaan we nou voor een toilet brengen? Ik zeg skip voor mijn toilet, maar die toilet is ook in elkaar. Hier, Ja, wat zijn nog voor een nieuwe gaan gaan? op mee. Ons kan nog voor een nieuwe begin. Wat? Wat is een nieuwe jaar? Wat een nieuwe jaar? Auntie, ons doen nou andere dingen. Wat een dingen? Ons hier nog voor mensen werken, ons kan werken. Wat Ons een doen mensen dingen? dingen. Nee, die paaien zo, jullie gewoon paaien zoals damsloten. Hier zijn nog uit. Ons is bezig met dat mevrouw. Nee, ja, jij is zo bezig. Ik zie niet echt iets in actie. Alles is bezig met actie. Oh, ik zal nooit verstaan. Ik zal niet laten staan. Maar die laten ze in elkaar. Die zijn in elkaar. Achter ons, onze leven loopt dat zoals die mensen het noemen. Ja, dank je. Ik was bij jullie herkennen dat je dat belofte. Dan kom je beginnen schrijven nou wat elke een zijn probleem Ja, ik zoek je. Ja, nee. Hier zijn we nacht toen wij jullie mee eens vandaag zijn. Ik zoek hier jullie partij mensen met property. Van Pia of Paat, dan kom ik mijn plek in de hof in gezet. Van Diata in de hof in gezet. Nou zie dat hier is niet jullie dat voelen om niet te zetten. Pas op die blok raak nou open nou. Sorry, mijn auntie, dat is een nieuwe jaar. We moeten aan elkaar een nieuwe jaar niet. Jij is lachbevind. Jij is lachbevind. Jouw kilo's is waar mijn allemaal mee. Mijn auntie was Rustig, raak me zo. Ja, dat is al zo'n proef met jullie. Als ik jullie zomaar zien, dan raak ik na. Nee, doe daar, zet ze. Wat voor verandering? Wie heeft voor verandering? Hij is morgen op, niet morgen als vlucht van nou op. Maar als geen kost, spijt je hem. Verlaat me blik. mijn auntie verstaan is nog een keer. Mijn auntie is aan het dop. Wat is dat? Als mij die geld en ik nog net die bij gezet die ene is down en de andere is bijna hoe voel jullie zo praat? Alsjeblieft. Hier is een briefie. Als ik mijn boezem aantrekken, dan vat ik een kapie. En jullie bij
zie je hij gaat boeien, hij gaat vrienden zo. Pas op. Die mensen weer hoi. Ga maar naar Joyce toe. Waar ga je poetsen? Zie nou pas op je poetsen. Kom, laat me plek. Kom, laat me plek. Maar die zo. Maar even kom, kom.